Hallo lieve weegschaal, leuk dat je er bent. Een ander gezicht, ik vervang Daphne nu. Het is week 33, een algemene reading van 14 tot en met 20 augustus. Haal er vooral uit wat jij nodig hebt, lieve weegschaal. Wat is het hoofdthema voor de weegschaal deze week? Wat is jouw hoofdthema, lieve weegschaal? Ik zie deze kaart, perfecte omstandigheden. Streef jij soms ook naar perfectie, lieve weegschaal? Ben jij soms ook te streng voor jezelf, zou ik haast zeggen? Van alles moet gaan zoals jij dat zo in gedachten hebt. En soms is loslaten ook heel erg fijn. Van het mag allemaal ook losser. Want weet je, jij hebt zoveel talent in je. Dat jij vaak niet tevreden bent met wat je neerzet, terwijl dat helemaal niet nodig is. Want er is zoveel wat er is. Ook als je kijkt naar die prachtige natuur en die kleuren die je in je hebt. Laat wat los. Laat het maar eens wat vieren. Ik denk dat jij dat nodig hebt, lieve weegschaal. Dus kijk, is er nog wat kun je verder verwachten deze week, lieve weegschaal? Wat kun jij deze week verwachten? Wat kun jij deze week verwachten? Oeh. Je kan hem zien. Een beetje higher power. Het is een hele zachte kaart die ook echt laat zien van hey, ik sta in connectie met de hogere wereld, met het universum. Ik voel die aanwezigheid. Ik voel dat er meer is tussen hemel en aarde en dat er. Ja, dat jij die gave hebt om dat te ontvangen. Sta er maar voor open en dan zul je ook voelen hoeveel ja, er in jou zit. En als je deze twee kaarten ook zo samen ziet, dan zijn ze zo mooi samen. Je denkt van, oh, die perfectie en het loslaten, dat alles mag stromen, dat alles gewoon er al is. Laat dat licht in jouzelf toe. Laat dat toe, lieve weegschaal. Van, weeg niet alles op een dienblaadje af, maar laat het lekker gebeuren, laat het los. Wat voor een boodschap mag ik jou nog verder? Wat voor een affirmatie van de engelen mag ik jou nog meegeven, lieve weegschaal? Eens even kijken. Hij valt op de grond. Integriteit. Wees flexibel, maar ook trouw aan jezelf. Als je jouw overtuigingen en waarden trouw blijft, zullen anderen je steunen en in jou geloven. Lieve weegschaal, ik hoop dat je hier wat aan gehad hebt. En ik wens jou een hele fijne week toe.